Stap 1 is om je hond aan de tandpasta te laten wennen. Dus doe daarvoor even zo'n tandpasta op je schone vinger en laat het de hond eraf likken. Kijk eens. Je haalt dit een paar keer en uiteindelijk beloon je hem voor het goede gedrag. Stap 2 is dat je de hond geleidelijk aan wendt aan het feit dat je de snuit pakt. En dus ook wendt dat je bijvoorbeeld met vingers in zijn bek zit en dan niet meteen tussen zijn tanden steekt. En uiteindelijk dus ook de tandpasta op zijn tanden en kiezen smeert, zodat hij doorheeft dat het allemaal niet zo erg is als het lijkt. Herhaal deze stap en vervolgens ga je hem weer een beloning geven. Oké, stap 3 is dat je de hond gaat laten wennen op een voorzichtige manier aan die borstel. Daarvoor maak je de borstel eerst even nat. Zo. En vervolgens doe je er wat tandpasta op en dat breng je goed tussen die borstelharen aan. Dus dat druk je er echt even tussen. Vervolgens pak je de kop van de hond goed vast. En doe je de bovenlip wat omhoog. Probeer in eerste instantie eventjes die hoektand wat te borstelen. De korte voortanden komen pas op een later tijdstip aan de beurt. Als de hond dit op een gegeven moment goed toelaat, beloon je hem. En uiteindelijk probeer je het in een later tijdstip weer te herhalen, net zolang tot het niet volledig toelaat. Stap 4 is om de hond geleidelijk te wennen aan het poetsen van de kiezen achter in de bek. Als de hond het goed toelaat om die hoektanden te poetsen, kun je op een gegeven moment langs lijnvlies wat omhoog trekken, zodat de kiezen makkelijk kan poetsen. En voor de kiezen wat verder achter in de mondholte moet je wat meer onder een hoek poetsen. En daarmee kun je dus zeg maar met je borstel langs het slijmvlies van de binnenkant van de wang wat naar achteren zakken om die kiezen te poetsen. Poets dan eerst de bovenste kiezen. Om de onderkiezen te poetsen laat je de bek ietsje vieren. Poets je zeg maar aan de onderkant alle kiezen. En uiteindelijk kun je daarnaast ook nog de bovenkiezen nog wat extra bij poetsen. Voer het poetstempo geleidelijk op. Dus als de hond heel erg tegenstribbelt, dan stop je gewoon weer eventjes. En zorg gewoon dat je een beetje geduldig blijft, want uiteindelijk wendt hij er gewoon vanzelf aan. Stap 5 is het poetsen van het hele gebit. Je poetst nu weer de hoektanden en de kiezen. En uiteindelijk ga je voorzichtig de bovenlip omhoog bewegen. En dan poets je ook de voortanden en de ondervoortanden. Je poetst nu de buitenkant van alle tanden. Laat de hond dit goed toe, dan poets je nog even door voor een grondige reiniging. Poets minimaal één keer per dag voor het beste resultaat.